Um, dit is een promo voor de verschillende studies vallende onder Associate College Suriname, afgekort ACS. En vandaag is het een open dag waarbij de verschillende studies als leiderschap en communicatie, social work, met verschillende componenten van jeugd, sport en cultureel werken en overige studies eigenlijk aan de samenleving kenbaar gemaakt worden. En om even kort op de studie in te gaan, zal ik het even laten aan mijn collega. Ik ben een van de personen die richting helpt geven aan deze studie en ik zal mijn collega even erop laten ingaan. Ja, mijn naam is Reinald Enfield en ik ben dus de assistent van Associate College. En zoals mijn collega al eerder zei, we hebben dus een open dag, zodat de studenten geïnformeerd raken over welke studiemogelijkheden heb je. Kijk, in Suriname hebben we x aantal scholen, HBO-instellingen, maar op een aantal gebieden heb je dus dat er een tekort is aan specialisaties op het gebied van cultuur, sport, en dat vangen wij dus op met Associate College. Wat is eigenlijk Associate College? Associate College is een opleiding waarbij mensen de ruimte hebben om een 2-jarige opleiding te volgen. En dat is op MBO, tussen MBO niveau 4 en een HBO bachelor. Het is ertussen, associate degree namelijk. En je kan namelijk ook verder gaan voor je HBO bachelor. En dus dat kan 4 jaar duren, verkort 3 jaar. Ja, wat ik ook bij wilde geven is dat hier een concept, een onderwijsconcept gebruikt wordt dat genoemd wordt action learning. Dat wil zeggen, wat je in de theorie krijgt, pas je direct toe in de praktijk. Dus het is geen opleiding waarbij je hoorcolleges alleen maar doet en daarna pas als je op de werkvloer bent dat je het gaat toepassen en dan zit je in de clinch. Het is de bedoeling dat tijdens de opleiding dat je direct op de werkvloer toepast en met oplossingen komen voor de verschillende issues. Dat is het onderwijsconcept dat gebruikt wordt, waarbij je hoor- en werkcolleges hebt. En ook momenten waarbij je verschillende producten moet inleveren. Waarom is namelijk het action learning model heel belangrijk? Mijn collega legt het al uit. Het action learning model is waarbij jij als student niet alleen gewoon in de praktijk bezig bent, maar dat je je ervaringen die je opdoet in die praktijk omschrijft, wetenschappelijk omschrijft. Hierdoor heb je dus dat je nieuwe methodes ontwikkelt, innovatief bezig bent, je bent bezig met andere mensen en die informatie die je dus dan hebt, die je inwint, kan je vastleggen en je leert eruit. Het is eigenlijk de beste manier om te leren, omdat je kan vanuit een boek studeren alleen, maar de praktijk geeft je soms een aantal punten aan die jij dus niet meekrijgt in die praktijk, omdat elke samenleving is anders. Bijvoorbeeld iemand vanuit een district Brokopondo die daar een bedrijf opzet, die krijgt te maken met andere praktische uitdagingen. Bijvoorbeeld de cultuurverschillen die je daar hebt qua arbeiders. Dus als je HRM doen, ik geef als voorbeeld, dan heb je dat HRM met iemand vanuit, laten we zeggen, Nikeri en iemand vanuit Brokopondo. Je hebt cultuurverschillen en het zou dus heel anders zijn als je een boek zou hebben met een standaard model en je hebt dus de cultuuraspecten waarmee dan geen rekening wordt gehouden, vaak genoeg via wetenschappelijke boeken. En bij ons leer je op basis van het boek, je leert dus op basis van het boek deze expertise om te zetten in die praktijk en van die praktijk weer naar je boek. Ik wil in het kort even aangeven de verschillende opleidingen die vallen onder Associate College. Dat zijn ze als volgt: management in de zorg, agrarische opleidingen, social work, waarover we het hebben, gespecificeerd naar sport, jeugd en cultuur, coaching en counseling. Je hebt performance excellence en een nieuwe die geïntroduceerd wordt vandaag, dat is leiderschap en communicatie. Waarbij er een internationaal spreker uit Zuid-Afrika is gehaald naar Suriname om hierover een lezing te verzorgen dat straks aan de orde komt. Vermeldenswaard is dat de opleiding, dus dat van social work, een 2-jarige opleiding is. En mensen kunnen zich vanaf nu opgeven, want de start is in de periode oktober 2019. Ja, ik wil dus aan de samenleving nog zeggen, maak gebruik van de kans. Educatie, dat is bepalend voor jouw toekomst. We hebben vaak dat mensen
wel bezig zijn met een bedrijf, wel bezig zijn met een x aantal dingen. Maar wil je succes halen in die samenleving, moet je scholen. En Associate College biedt je precies wat je nodig hebt. De juiste tools, de juiste richtlijnen. Gewoon wat je nodig hebt om te groeien in deze samenleving en om een topmanager te worden. Ik zie je tijdens de inschrijving. Nog bedankt. Heeft u geregistreerd? Maar dan Ja, ik heb geregistreerd. worden de folders ook digitaal naar u opgestuurd. En het belangrijkste van deze opleiding, als je dus een concern met functie voor de experience learning, is wat je in de theorie krijgt, dat op stap de praktijk direct toepast. Je wordt daarin begeleid, je krijgt additionele actualiteiten en video's. En je krijgt ook verschillende gebieden. Er worden finance, marketing, je leert een begroting maken, uiteindelijk je begint met ondernemen. Allemaal maar in begroting. Maar los van die begroting, dan is het ook wel hoe moet ik eigenlijk ondernemen? Het praktisch gebeurt, experience learning, gebeurt ook in groepsverband. Er wordt in groepsverband ervaringen uitgewisseld en ook individuele begeleiding. En je leert om elkaar. Je leert ook om elkaar. Want niet iedereen weet dat, dus je bent niet alleen. Dus vandaar dat we eigenlijk dat doen hanteren met experience learning. Dat de mensen van elkaar leren en met elkaar en voor elkaar ook succes hebben. Het is een competentiegerichte opleiding. Structureren. Maar na zo'n 2 jaar mag je verder gaan naar 5 jaar. En dan word je daarin ook op een hoger niveau begeleid. En het is niet alleen dat je leert klanten met nieuwe technieken, innovatie. En op internationaal niveau is het ook wel, want het is een samenwerking met andere hogescholen ook in andere landen, zoals Nederland, Amerika, Europa. Dus eigenlijk richten wij ons meer op het internationale vlak. Met de bedoeling dat we de productie moeten stimuleren. En als we de productie moeten stimuleren, kunnen we ook richting export gaan. Natuurlijk, moeten zij in deze opleiding volgen als ze geïnteresseerd zijn. Ja, de kosten, daar moet ik even specifiek over maar daar geef ik straks antwoord op. Maar het gaat ook erom dat er wordt geleerd in teamverband. Kijk, hier staat er ook samenwerkende partners. In Suriname. En hij is ook in de praktijk. Ik denk dat hij zijn praktische ervaring niet kan meedelen. Dat hij weet welke vruchten hij van de opleiding alles krijgt. Ja, dat is goed. Laat me dit gewoon zeggen. Ik ben nu in de afrondfase, november moet ik afstuderen. En natuurlijk als ik dan hier wanneer straks in november afstudeert en een titel voor je naam. Ik ben dit is een finance docent bij een opleidingen voor en ik ben student. In de eerste periode, het eerste semester, daar worden eigenlijk nog baby steps gewerkt met je waar je in groepsverband gaat moeten werken. En eigenlijk werken in groepsverband naar het leren hoe op een gegeven moment je een eindproduct moet afronden en dat is de ondernemingsplan. Maar je leert in je eerste semester alvast in groepsverband hoe je moet komen tot je eindproduct. Het leuke van die opleiding is dat als jij, want het is een agrarische opleiding, je moet afstuderen in de ondernemingsplan. Dat wil zeggen dus dat je je eigen onderneming kan starten. En dat is de bedoeling van
die opleiding. Maar ik denk niet dat de directeur van de school het zou willen hebben. Dat je niks doet met je onderneming. Je wordt begeleid. Te kijken naar financieel. Banken die hebben een financiële in je ondernemingsplan. Maar het leuke ervan is dat wanneer je de vakken die je krijgt gaan je wel opleiden, niks mis kan gaan met je onderneming. Ja, want je leert onderzoeken, je leert je begrotingen op te maken. Ja, dus dat je overzicht kan hebben in alles. Hè? Niet dus dat je op het eind als directeur van die onderneming niet eens wist dat er iets misging met je boek. Ja, want vele mensen zijn ondernemers. Ja, maar die weten niet zoveel van over die onderneming specifiek afdelingen. Het financieel gedeelte en noem maar op. En dat alles krijgt op die opleiding. Dus eigenlijk kan het misgaan wanneer je afgestudeerd en je business bent opgesteld. Maar dan leer je ook, dat heb je bij die subset. Hoe ga je ermee om als het probleem A zich opdoet binnen je organisatie? Want eerst subset meeting met je student heb je bepaalde problemen aan opgelost mensen. Wat is een subset meeting? Het subset meetings zijn meetings verplicht vanuit de school. Soms als de groep dat nodig vindt. Dat je met je groep, als je bijvoorbeeld met 10 mensen op de opleiding zit, dus dat je met je 10 mensen bijeenkomt over problemen die je meemaakt. Want vele mensen die op die agrarische business school zitten, in de meeste gevallen zijn ze reeds in de onderneming. Dat wil ik graag. Dus soms, als jij niet in de onderneming bent, maar je hebt wel 3 die erin zitten, leer je Van elkaar. Dus zij komen met problemen in de subset meeting en die problemen moeten opgelost worden. Begrijp je? Het maakt je steeds beter als opkomende ondernemer. Laat me dit vast zeggen, ik ben begonnen als projectleider tuinbouw bij Huizen Asiana. Maar daarnaast was ik ook mijn achtergrond agrarisch. Dus ik ben betrokken bij het project de Moestuinbouw Huizen Asiana. Maar wat ik gemerkt heb, naar aanleiding van het feit dat ik gezien heb op deze opleiding, er zoveel verzoeken zijn gericht naar de richting van mij. Dus zit ik als adviseur van de landbouwcoöperatie in Powaka, waar ik dus die coöperatie in Powaka adviseer hoe zij een coöperatie draaiende kunnen houden met de leden, maar met een coöperatie, dan is er heel wat landbouw, mensen in de agrarische sector. Niet de makkelijke taak. Ik ben ook in mijn dagelijks leven belast met de moestuinen bij de SPEC. En dat is een instelling waar overheidsclashes verbonden zijn bij de overheid sociale zaken. En daar heb ik de coördinatie van deze moestuinen. Waar ze door mij worden opgeschikt en onderhouden worden door mij. Ik moet wel zeggen dus dat mij afstuderen niet is het plan, maar vaak ben ik heel bewust omdat op de opleiding je ook gaat leren om een bewuste keuze te maken in je onderneming. Want je moet de bank kunnen garanderen bijvoorbeeld dat je het geleend kapitaal die je niet hebt terug gaat betalen. En als je berekening ziet dus dat bij kippen het niet lukt, bij vaten veel sneller. Want het is een business. Eigenlijk begint het met een idee. Iedereen heeft altijd een idee om met een project te starten, een onderneming te starten. Daarin wordt je zelf begeleid. Gaandeweg de begeleiding word je gestuurd in een bepaalde richting. En dan zie je van, mijn idee was zo. Maar naarmate je op de opleiding zit en de ervaringen ook deelt, maar ook de lessen volgt, de college met betrekking tot die onderwerpen die gegeven worden, ondernemerschap, leiderschap, noem maar op. En marketing en finance, ook een heel belangrijk aspect wanneer je bezig bent met ondernemen. Ook kostprijscalculatie, want als je bezig bent met ondernemen moet je wel kunnen weten wat is je winst. Natuurlijk. Toch? Want zonder winst ga je niet ondernemen, je moet je winstaspect erin hebben. Maar voordat je dat berekent moet je eerst weten wat berekent je kostprijs. Heel veel mensen weten dat niet. Er zijn verschillende methoden hoe je kostprijs moet berekenen. En het is belangrijk om dat te weten omdat je uiteindelijk je winst moet bepalen. Om toch het besluit te nemen, is dit rendabel voor mij of niet? Dus van tevoren wordt je begeleid in dat soort berekeningen. En hoe je een begroting moet opmaken, bijvoorbeeld, u wilt een kippenteelt starten. Wat heb ik allemaal nodig? Wat gaat het me kosten? En waar kan ik ook de financiën daarvoor vinden? Dat wordt ook behandeld. Vaak genoeg is kapitaal een bottleneck. Maar
Wij geven dan daar ook de opties waar je allemaal de financiën voor kunt krijgen. En de regering die speelt daar ook een beetje op in middels bepaalde faciliteiten die ze creëren voor ondernemers. Als we kijken naar het KMO, kleine en middelgrote ondernemers, kredieten die ze nu hebben. We hebben ook het microkredietenprogramma. Ja, dat was van Dag Women in Business. Ja, dat is een onderdeel, want zij zijn de microfinancieringsinstellingen. Maar we hebben meerdere microfinancieringsinstellingen die de kredieten verstrekken, de microkredieten. Dus de landbouwbank er niet in? Nee, de landbouwbank is gefuseerd in de VCB. Ja, maar het agrarisch kredietfonds die daar was, is nu geplaatst onder NOB. En de mensen, dat wist ik niet. Ja, dus daar kunnen de ondernemers ook terecht voor een krediet. En daar heb je weer andere voorwaarden voor het agrarisch kredietfonds. Omdat het is overgeheveld naar het NRB-bank, Nationale Ontwikkelingsbank. En ze hebben daar hoogstwaarschijnlijk dat rentepercentage ook nog redelijk gehouden. Ja. Ik dacht, als ik me niet vergis, houden we dat tussen de 6 en 7%. Maar dat kunt u natuurlijk navragen. Zo zijn er ook meerdere. Deze opties geven wij ook aan de ondernemers, of de startende ondernemers. Waar ze hun financiën kunnen vinden nadat je hebt geleerd om begroting te maken in je kostprijs. Uiteindelijk kunt u uw eigen winst berekenen, uw eigen afzet berekenen, uw eigen productie berekenen. Maakt niet uit. Kijk, agrarisch is breed. Hè? Je praat over landbouw, veeteelt, visserij, maar daarin zit ook sierteelt. Daarom heb ik niet gedaan. Ja, daarin zit ook sierteelt, daarin zit ook de irrigatie in het systeem. Maar het maakt deel uit van het agrarisch aspect. Dus je hoeft niet alleen landbouw, veeteelt, visserij, ook een stukje bosbouw, ook een stukje sierteelt. En dit allemaal met de internationale standaarden die nu gaande zijn, dat wij dat meenemen bij de opleiding. Het is ook internationaal gericht. Dus als u een titel krijgt, mag je ook daarmee naar het buitenland als u bent. Je zegt internationaal, maar hebben wij iets extra met betrekking tot het gebruik van pesticiden? Ja, ik weet waar. Natuurlijk. Dat is eigenlijk biologisch telen. Ik weet waar u naartoe wilt gaan. En ik mag nu zeggen, ik ben ook een beetje daarin afgestudeerd. Ja, kassenteelt heb ik gedaan, biologische teelt. En er zijn heel veel opties. Ik ga u één voorbeeld aangeven waar wij Surinamers van kunnen leren. Ik heb het over Niem gehad. De Niem en de Afrikaanse plantjes. Die Afrikaanse bloemetjes. Ze noemen het weer de foliebloempjes. Gele. Die zijn uitstekende zaken voor insectenbestrijding. Je moet ze gewoon tussen de plantjes planten. Tussen je gewassen moet je ze planten. De bijvoorbeeld dat planten vliegen weg. Ja. Precies. Dat is één, want we hebben vaak genoeg last van die fruitvliegen, die witte vliegen. Toch? En die nachtvliegen ook, die bijvoorbeeld op die blaadjes kunnen zitten, dan worden aan de onderkant helemaal met witte stipjes. Het is allemaal te bestrijden. En je moet eigenlijk, bestrijding kan ook gewoon heel simpeler. Water met misschien 1-2 bakjes afwas. Dat gebruik ik. Ik gebruik zeep bij zuurzak. Ja. Te verwijderen. Ja. En ik mag niet zeggen, het is niet met chemicaliën gedaan. In dit geval wel, maar niet zwaar. Want zeep is eigenlijk een beetje ja, maar ik bedoel in de zin van niet dat je echt gaat bespuiten. Want je moet ook biologisch kunnen telen als we kijken naar onze gezondheid. We moeten ook een gezonde bevolking hebben. Wil je produceren en exporteren, moet je bevolking gezond zijn en niet ziek. Natuurlijk. En hoe ben je gezond? Door goede, gezonde voeding in te nemen. Maar als men bijvoorbeeld een markt heeft, zijn er mensen die het gaan controleren. Want ik hoor op een gegeven moment dat landbouwers daadwerkelijk weten dat het ongezond is om te spuiten. En heb je gespoten met dan heet het een bepaalde tijd voordat je op de markt mag laten. Het zou nog beter zijn als je helemaal niet daar kunt. Maar soms hebben de landbouwers een speciale tuin voor zichzelf. En een tuin voor de verkoop. Yes. Commercie, hè? Commercie. Het is op een moment hoe je je gaat scheiden van de rest. Kijk, jij bent biologisch, maar andere ondernemers
Je wilt geen biologische producten op de markt brengen, want je moet begrijpen, biologische groenten brengen op de markt. Heb je dus dat je groente gaat verschillen van de bespoten groenten. Want je gaat subproducten hebben met luizen, je gaat vitamine hebben met bladluizen, maar bij bespoten groenten ga je dat niet hebben. Klopt. En wij die naar de markt gaan, Ja, ik mag eerlijk wat toevoegen. De Quata-markt heeft een gedeelte, er staat boven biologisch gedeelte groente. En daar is het daadwerkelijk biologisch gedeelte. Ik moet die mandjes nu ook gaan maken, want je mag natuurlijk chemicaliën gebruiken. Kijk, binnen de rijstsector worden er ook chemicaliën gebruikt. Dat is nodig voor de grondbewerking. Toch? Je hebt het nodig, maar dan moet je het volgens de procedure ook doen. Als er staat 2 weken lang dit, 2 weken lang dat ook. Toch? Ook bij de gewassen moeten bespoten worden voor een of ander plaag. Even afwachten. Maar mensen oogsten niet volgens de regels. Als je hebt bespoten moet je bijvoorbeeld afhankelijk van wat je pesticiden hebt gebruikt of chemicaliën, moet je ook de voorschriften doen. Dat is soms lang in 1-2 dagen langer. Maar wat willen ze? Ze plukken alvast, want ze moeten geld verdienen, ze verkopen. Maar vraag ze om hetzelfde te consumeren, ze consumeren niet hetzelfde. Degelijk, dat is niet goed. Daarom. En het wegwerken van bijvoorbeeld zo'n gebruikte blik fles is ook schadelijk. Die wordt opgenomen in de bodem. Die ook een speciale manier om te verwerken. Die pesticideflessen nadat we het hebben gebruikt en alles. Die moet je niet gewoon, want meestal gooi je ze gewoon op de hoop, het wordt verbrand, maar het is niet goed. Die heeft ook een aparte manier van verwerking tot vuil. Oké. Het mag niet worden, hij wordt opgenomen in de bodem. En sommige mensen gooien alles op één hoop, zogenaamd denken ze compost te maken. Ik kan niet mijn chloorfles Snapt u? bij mijn compost. Dat gebeurt omdat ze niet erbij stilstaan of bewust zijn. Dus die bewustwording moet wel meegegeven worden. En wij proberen zoveel als mogelijk informatie te verstrekken. Ook tijdens die hele studie, dat de mensen aware zijn. En als je het doet, doe liever iets goeds. Of doe het niet. Doe het goed, zodat jij ook tevreden bent van binnen en je medemensen is ook tevreden. Uiteindelijk willen we allemaal richting export gaan, richting ontwikkeling. Boert u goed, boert iedereen goed en we gaan richting export. Maar de bedoeling is dat wij natuurlijk van alle mensen die bijvoorbeeld iets gaan telen of al is het een gewas, een kippenteelt of varkensvlees of runderteelt heeft geld. Waarom kunnen wij geen vlees exporteren? Wat denkt u van vissen die naar het buitenland? Dus ik zeg in Nigeria is er vorige maand een heel groot bedrijf geopend waarbij zij daar doen aan visverwerking voor de export. Hè? Vis en garnalen. Nigeria. In Nigeria. Vorige maand is dat geopend. De president was ook daar en hij de opening gedaan. Dacht ik al. Ja, volgens mij wel. Vis. Welk land? Dat weet ik niet, hè? Nee, ik weet niet meer Ja, welk het is land. makkelijk te achterhalen. Ja. Maar het is de enige visverwerkingsbedrijf in Nigeria nu. We hebben ook een slachthuis Nigeria, een moderne slachthuis Nigeria vanuit LVP. Was het toen daar gericht. Is dat dieren bijvoorbeeld niet zomaar geslacht worden. Ze moeten eerst goed zijn, niet goed gekeurd. Ze moeten eerst gekeurd worden. Op allerlei ziekten. Ook niet doodgaan en dan... Maar ook zieke dieren die daar worden gebracht, want mensen willen toch nog voor alles geld hebben. Dus dat die dieren gekeurd worden voordat ze geslacht worden. Want dat heeft eigenlijk consequenties voor de gezondheid van de mensen als je hem consumeert. Dus weet je. I will introduce you to, I think, this Dr. Ritchie, Mr. Yabini, This is Dr. Ritchie. He's our keynote speaker for today.
I read about it. Yeah. I thought I had to come. Wow. Okay. Nice meeting you. Thank you. It's also some awards of associate college. Just like, yes. Yeah. Oh, okay. Thank you. The greatest leader is not always the one who does the greatest thing, but the greatest leader is the one who allows others to do the greatest things. Dit waren woorden van de welbekende president Ronald Reagan. En dit is precies waar deze opleiding Communication and Leadership in komt. Communication and Leadership is de opleiding die zich vooral focust op leiderschap en communicatie, zoals u dat al hoort. Elke organisatie, instituut, bedrijf, die valt en staat met leadership. Leadership is de core en is in principe het fundament van elke business. Veelal hoor je mensen vertellen en hoor je mensen praten over het feit dat het business-wise niet goed gaat vanwege een gebrek aan resources, vanwege een gebrek aan financiën. Maar de waarheid is dat organisaties vallen en staan met leadership. Een goede leider die plant. Iemand heeft ooit eens gezegd, if you fail to plan, then you plan to fail. En dit is precies waarom Associated College Suriname start met de opleiding Leadership and Communication. Omdat deze opleiding een unicum is. As a matter of fact zou ik kunnen vertellen dat deze opleiding is in feite een primeur. Omdat het de enige opleiding is momenteel die mensen in staat stelt om op academisch niveau zich te laten scholen en zich omhoog te laten trekken. ACS, Leadership and Communication, pardon, dat is de opleiding die vooral zich voornamelijk toespitst op de werkende mens. De werkende mens die dan de gelegenheid krijgt om zich academisch te scholen op dit gebied. En dit is bijzonder belangrijk, omdat zij dus dan in de gelegenheid worden gesteld om zo'n bijzondere bijdrage te leveren aan vooral de opbouw, niet alleen van onze land, maar ook binnen een organisatie en bedrijf. En vooral in deze tijd waar wij dus momenteel, of laat me het zo zeggen, we zien dat er veel momenteel gebeurt. Vooral ook in ons land, ook in politiek Suriname, in de bedrijfssfeer. Het is precies waar wij geloven dat we als organisatie kunnen contribueren naar de samenleving. Het bijzondere van deze opleiding is dat deze opleiding zich vooral toespitst op action learning. En action learning, dat is het principe, oftewel het systeem waarbij de student in deze de gelegenheid krijgt om vanuit de praktijk een terugkoppeling te maken met de opleiding, met de studie. Dus anders dan zoals dat bij de meeste opleidingen naartoe gaat, dat er wordt gefocust op één probleem of een project, is er binnen action learning de gelegenheid voor de student om de ervaring te koppelen aan de studie en de opleiding. Vanuit de praktijksituatie wordt er gewonnen. Maar daarnaast is ook de groep, of laten we zeggen de medestudenten en de medeleerlingen, die leveren ook een bijzondere bijdrage, want het is een leren en leren. Leren van elkaar, leren aan elkaar. Dus dat is het proces. Kortom, het komt erop neer dat via dit systeem dat er wordt geïntroduceerd, action learning, de student dus in staat wordt gesteld om heel praktisch vooral deze opleiding te kunnen doen. Vandaar dat deze opleiding zich ook toespitst op merendeels de mensen die reeds dus aan het werk zitten, dus die aan het werk zijn. En zij krijgen dus voornamelijk dus dan de gelegenheid om toch nog naast hun werk de opleiding af te ronden. Ik zou het ieder willen aanraden om dankbaar gebruik te maken van deze bijzondere gelegenheid die er nu is met deze nieuwe opleiding. En, omdat wij geloven dat
dat vooral een outcome is, het is een antwoord, vooral in deze tijd waar wij in leven. En als we zien naar de ontwikkelingen in ons land, niet alleen maar ook globaal, mondiaal, in de hele wereld, zien we dat leadership en communication bijzonder belangrijk zijn. Alright, de inschrijvingen die starten de opleiding die start in november en de inschrijvingen die kunnen vanaf dit moment geschieden. En geïnteresseerden die zijn dus van harte welkom om contact te maken met de opleiding. Ik neem aan dat de informatie on the screen misschien zichtbaar is of te zien is, zodat geïnteresseerden zich kunnen connecten met deze opleiding. En we hopen in elk geval op deze manier de Surinaamse gemeenschap en het onderwijsveld en het arbeidsveld van dienst te zijn met communication en leadership opleidingen van Association College Suriname. Goed, dank u wel. Hi, I'm Dr. Richie, the African Ambassador of Possibilities. The job I do globally is to change how people think, how they think about who they are, what they do, who they do it for, and how they do it. If we can change how people think, we can change the result that they are producing. Here in Suriname, I have come in partnership with one of the best colleges that is about to change the landscape of South America. The purpose of this is I'm bringing in team with my guys the power of leadership and communication. And number one, the fourth industrial revolution, and number two, in the world that is disrupting. What brought you to this place today cannot get you there. If you take a look at the rocket shuttle, the first thing that lifts up the rocket is not what the rocket used to get into the orbit. The rocket has to discharge what lifted it up so that the rocket can get to the next level. Most leaders, most business people will be disrupted and a lot of industry will be wiped away. What I'm here to do is to challenge people, is to talk to our students, is to inspire them to know that the time has come. A lot of people keep talking about leadership, seminar leadership. This is one school that is going to give you degree as a leader. It's different now. So you can come out a qualified, educated leader and you will be able to use it globally. Because the world today is looking for real leaders that understand how things work. Leaders that understand neuro leadership, how the brain affects your work as a leader. Leaders that understand the level of conversation we call conversational intelligence. Leaders that move just not doing conflict resolution to leaders that now do conflict transformation. How you transform problem and bring something positive out of it. That's why I'm here, and it's gonna be a blockbuster. My job is to disturb people. When I'm done speaking, I guarantee you, you will not be happy with yourself. Something will shift. It's a promise. Thank you, and we will see you pretty soon. Register. You can't miss an opportunity to be part of the people moving to the next level. This is your chance. You may never have it again. Have a good one. Thank you. Ik heb het omgekeerd. Een bachelor, een bachelor. En dan zou ik en ik mag me niet misbruiken. Dat kan. Ik studeer nu nog. En ik doe mijn PhD. Maar wat ik wil aangeven, dat doe ik ook via deze. Dus daarom zeg ik, de mogelijkheden zijn er. We willen eerst een grote verbreding van. Kijk, je is jong en kijk hoe ver je al is gekomen. En je staat er verstand van. Weet je hoeveel afgelezen wordt de MBA-studenten. Dus daarom zeg ik, sollicit in Loma, sollicit stapsgewijs. Ja, oké, daarom dat deed je dat. Ja. We vallen onder hun. Ja, ik weet het. Dus
Daar hebben jullie ook een dag gemaakt van opleidingen. Wat doe je voor zaken? We komen. We gaan niet Hopelijk krijg ik die informatie. Je gaat het krijgen. Zoals het zo groot uitgemeten is in de media, dat gaat niet. Coaching en opening en coaching. Ja. Zo. Je weet, kijk, er zijn verschillende vormen. Binnen IPS doen we werkplek coaching competentie. En dat is weer een andere variant. Je hebt een therapeutische. En hier doen wij een opleidingsinstituut is. Dan worden de mensen sterk opgeleid om de competentie te hebben. Ook hier op de werkplek bredere basis van communicatie. En dan moet je denken aan communicatie door het concept. Communicatie tussen leerlingen en de combinatie met coaching is omdat het met zoveel bagages zit, dan heb je een beetje dat je gaat zitten en dat je niet moet leren zoals je wil. En dan gaan we dus een beetje Dezelfde vraag weer, een stroom. zelf. Juist voor de 21-jarigen hebben we dit model. Dus maakt niet uit, maar juist voor die doelgroep is die Nggak pala tayo sa problema. Iya, saan sa tara. Bakit? Iya. Dus, Maar ikaw je ang naam nag-show. Meron kayo kasi Ano rin email, dan ga je krijgen. Zeker twee, drie mensen kasi kakain. Sure. Project, verdere informatie. Ja. Weer nog meer informatie. Ja, toch? Maar dat kan je Want ze doen. krijgen dan ook een gesprek met Absoluut. school of Ja. kijken. Als ze dat Werkelijk. ook aan die En die moet vragen. Kijk, we hebben er niks aan dat we een x-aantal mensen toelaten aan elkaar. Weet je, want we hebben het ook geselecteerd om te beginnen met credit. Dus 15 en 20, niet groter. Ja, dus ook daarop letten we. Dit is geen fabrieksopleiding, geen massaproductie. Dus specialist. Kijk, het focus gaat Als je deel krijgt aan die 4 jaar, meron tayo SRP. en ik moet terug kijken. Maar dan moet je Ja, Kasi al die 4 jaar. Ja. al die 4 jaar, maar die SAP is 2 jaar, dus sowieso is het niet. Ja. Maar de mogelijkheid is niet goed als ik nog. Ja. NOB. MOB. En Ja. NOB, ja. Ja. En dat is ook Dus student zich inschrijft. Ja. In interesse voor van daar die activiteitsprogram beginnen. Dan kan instituut, dan kan je van de B, de student dus dan deel. dus het instituut begeleid je ook daar. Ja. Ja. Echt een plus. Je moet. Van jullie gaan betalen en lezen. Plus. Kijk, als je aan iets begint, je kent onze mensen. Ja, dus het is zo min mogelijk dat je uitgaat. Ja, daarom. Precies, precies. Dus coaching begint al bij dit gesprek. Ja. Positief. Dus daar heb ik een vraag aan krijgen. Dus het moment dat je digitale ontvang kunt doen, doorsturen naar de mensen die Ja, dat is daar ben ik wel van plan. Ik denk dat ik alle vragen gesteld heb. Je kunt altijd bellen. Aan de vragen die informatie. Ja. Het zit er dik in dat we volgend jaar mee kunnen beginnen. Dit is goed van het
om het schooljaar. Ik bedoel, om het schooljaar of volgend jaar doen we om het schooljaar. Het is net een andere. Goedenavond. Mijn naam is Roberta Leefland. Mag ik u allen welkom heten deze avond bij de lounge van Leiderschap en Communicatie, een van de opleidingen van de Associate College Suriname. May I say a special welcome to Mr. Richie Sorry. Sorry for that. But a special welcome to Suriname and to have you here also. U heeft zojuist wat informatie kunnen verkrijgen van de verschillende opleidingen van de Associate College. Het gaat namelijk om 6 opleidingen, met name management in de zorg, de agrarische opleidingen, social work, betreffende sport, jeugd en cultuurwerken, coaching en counseling, performance excellence en leiderschap en communicatie, waarover onze lezing vanavond zal gaan. Mag ik het woord geven aan de heer Drielingen, die onze gastspreker voor de avond zal introduceren. Ik ga het nog een keer proberen. Goedenavond aanwezigen. Alright, er zijn mensen hier aanwezig vanavond. Wel, een bekende president die heeft ooit eens gezegd: the greatest leader is not necessarily the one who does the greatest things, but he is the one that gets the people to do the greatest things. En dat was niemand minder dan de welbekende president Ronald Reagan. Een zeer geliefde president, overigens geweest. En hoe waar is deze statement niet? By the way, ik ben Erik Drielingen, zoals al werd gezegd. Ik ben de opleidingsmanager van de opleiding Communicatie en Leadership. Leadership en Communication, dat is een product dat we met trots aanbieden aan het Surinaamse studerend publiek. En dit is ik kan met trots zeggen dat dit een unicum is, dat wij dit product op de markt mogen brengen, omdat tot dusver het gebleken is dat er nog geen enkele officiële academische opleiding is die specifiek mensen opleidt op bachelorniveau, wel te verstaan, en op AD-niveau, dat staat voor Associate Degree, en op het gebied van leadership en communication. En wij geloven dat dit bijzonder belangrijk is, omdat leadership en communication, gezien de ontwikkelingen niet alleen in ons land, maar ook mondiaal in de hele wereld, steeds meer een belangrijke plaats inneemt. Het is een bekende statement en het is ook een true fact dat organisaties, bedrijven en instituten die vallen en staan met leadership. En het is goed om zeker in deze constellatie van de economische situatie en de situatie in de wereld deze stelling te doen. Omdat je veel aan mensen hoort zeggen dat bedrijven bijvoorbeeld over de kop slaan en over de kop gaan vanwege lack of resources. En alhoewel dat enigszins waar kan zijn, durf ik toch te stellen hier dat het veel te maken heeft met leadership skills. En daarom zijn wij trots om vanavond hier de lunch te hebben van dit instituut en leadership en communication aan te bieden aan het Surinaams studerend publiek. Nou, wat maakt deze opleiding zo bijzonder? Los van het feit dat het primeur is en dat het eigenlijk de eerste opleiding is die zo op academisch niveau wordt aangeboden aan het Surinaamse publiek, maakt dit instituut of maakt deze opleiding vooral ook gebruik van het bekend principe action learning. En action learning geeft de studerende de gelegenheid, of stelt de studerende in de gelegenheid om terwijl hij
aan het werk is. Want by the way, deze studie richt zich voornamelijk ook op de arbeidsklasse, de werkende mens, die toch nog streeft om zichzelf beter te positioneren. Pardon. En terwijl de mensen dus aan het werken zijn, de arbeidsklasse, krijgen ze de gelegenheid om vanuit het arbeidsveld, de experience, de ervaring, te mogen, zeg maar, converteren naar de studie. Of omgekeerd eerder de studie naar de praktijksituatie te kunnen vergelijken. En dat brengt dus ook de opleiding dichter bij de mensen. De mensen worden dus niet alleen maar doodgeslagen met technisch jargon, waarvan ze misschien toch niet zoveel aan begrijpen, maar het dwingt de student vooral ook om zeer praktisch gericht te zijn en direct met de studie al de voordelen van de opleiding te kunnen zien en te merken. Dat is wat action learning vooral ook doet. Het geeft dus de gelegenheid daartoe om zeer praktisch bezig te zijn. We zijn bijzonder trots. Het is een studie die zeer praktisch gericht is. Niet alleen zal er theorie worden bijgebracht, maar de naam van de opleiding die vertelt al veel. Communication, leadership, dat zijn twee belangrijke competenties die we niet alleen in bedrijven kunnen gebruiken, maar die u ook voor uzelf kunt hanteren en kunt toepassen. Er wordt bijzonder ook veel gefocust op het aanleren van nieuwe competenties, dan wel het aanscherpen van bestaande competenties die u reeds bezit. Leadership skills, waarvan u misschien niet eens aware bent dat u ze hebt. En zo, ik wil gewoon om u een idee te geven van wat er allemaal te bieden is, wil ik u gewoon enkele van de zaken die aan de orde komen tijdens deze opleiding wil ik u voorhouden. U wordt onderricht in communication strategies, media communication, executive communication, conversational intelligence, conflict resolution, developing new managers and new leaders, and how to become a better boss, a better manager, leadership and influence, office politics, dat is waar de meeste van ons vandaag aan de dag mee dealen. Zo vaak komen we mensen tegen. Ja? Office politics, hoe ga je daarmee om? Ja, op kantoor, performance management, personal branding, self-leadership, self-servant leadership. Dit is slechts een greep uit wat de opleiding te bieden heeft. Ik ben niet als hoofdspreker van de avond. En sommigen van u hebben reeds wat informatie gekregen bij de booths. Maar ik wil u aanmoedigen om aan het eind van de avond, als u dat nog niet gedaan hebt, om even weer langs de booths te gaan. Registreer, zodat wij u verder kunnen helpen in het registratieproces. En wij wachten op u en zien uit om samen met u aan de slag te gaan om deze nieuwe uitdaging die voor u is dan aan te gaan. Alright, leadership, communication, de start daarvan is in november. Alright, goed, ik denk dat ik het hierbij wil laten. We hebben de hoofdspreker vanavond. Het is ook goed om te vertellen dat de opleiding ook de gelegenheid biedt, of de studenten vooral ook in staat stelt. Het is erg praktisch ingericht, by the way. En er wordt ook aan de opleiding een studiereis gekoppeld. En dat gebeurt nagenoeg met de meeste van de opleidingen die zitten aan het instituut. En een van de praktische zaken die ook hierbij hoort is dat de studenten in het studieproces ook een studiereis ondernemen, in dit geval naar Zuid-Afrika. En daar vindt er dan een exchange en uitwisseling plaats natuurlijk van kennis en helemaal binnen het kader van leadership en communication. Ik denk dat ik genoeg gebabbeld heb voor vanavond. Het is mij nu een groot genoegen om aan te kondigen en de stage hier vrij te maken voor de spreker van vanavond. En de spreker van vanavond hebben wij bereid gevonden helemaal uit Zuid-Afrika om vanavond hier onze eregast te zijn. En dat is niemand minder dan Dr. Richie Ashuku,
Dr. Richie Achuku heeft zijn sporen verdiend binnen het gebied van leiderschap en communicatie. En binnen de overheid van Zuid-Afrika en ook in Nigeria heeft hij een belangrijke rol mogen spelen en speelt hij nog steeds. En Dr. Richie is auteur. Hij heeft verder een PhD in leadership. En verder is Dr. Richie een motivational speaker en inspirational speaker. Hij heeft zijn eigen radioprogramma. En ook hij is jaren ook actief geweest in de mediawereld en op een bekend televisiestation ook in Afrika. En vanavond zijn we bevoorrecht om hem hier te hebben om de main speaking te doen als keynote speaker. May I now invite you to come, Dr. Richie, and grace the stage as you come and share with us the keynote speech for the night. Mag ik u op een Surinaamse manier vragen om hem op een Surinaamse manier te laten? Good evening. Good evening. You are still not alive. Good evening. Good evening. I didn't hear you. Good evening. Can you stand on your feet, please? Can you stand on your feet? Can you go to 3 people and tell them this is your night? Go to 3 people and tell them it is your night. It's your night. Thank you. Thank you so much. With all protocols observed, first, Eric and I have worked together when they were in South Africa, sharing the platform in different ways, impacting the lives of people and changing the lives of people. And I'm excited. It's not my first time in Suriname. I'm excited to be back here again. And the purpose now is to take this game to the next level. It begins with know yourself. Who am I? Lead yourself. You cannot lead anybody if you cannot lead yourself. Develop yourself. It is powerful to know that if you don't develop yourself, you will soon be forgotten. Challenge yourself. Do what you've never done before for you to see the result you've never seen before. Manifest yourself. Now we are talking about your branding. Your branding. How do you come across? Tonight we'll begin with change your thinking. Until you change your thinking, you cannot change the result you produce. Until you change how you think, you cannot change the result that you have. I believe that we will touch a bit on neuro leadership, not too deep. That will be for the MBA class when we start dealing with that by tomorrow. Conversational intelligence, which is one of the strongest way of communication that produce results in the world we are living in. The VUCA world. I don't know how many of you know about the VUCA world. I will touch the VUCA world today. The power of growth and limited mindset. I begin from there. A leader has to understand growth mindset and leadership mindset. If I go too fast, please let me know so I can slow down. Usually I'm very fast, but I'm trying my best not to be tonight. The growth mindset says, if somebody has done it, I can also do it. If somebody has achieved it, I can also achieve it. But the limited mindset says, there's nothing I can do about it. This is the way I am. I can't learn that. I cannot develop that. With limited mindset, people can't move forward.
It takes a leader to understand the power of growth mindset. It can be done. And how do I know it can be done? Your brain is not made of iron. There is something that is called neuroplasticity. Neuroplasticity is the science that says that if you keep feeding the mind the same thing over and over again, the mind and the brain can grow to accommodate that. That is neuroplasticity. It is the way to expand the mind. And when you start expanding the mind, you are now developing what we call the prefrontal cortex, which is your executive brain. But when we get towards the end, I will be able to touch on these one by one. But those that register to be part of this institute, you will be able to sit down with me and I can tear them apart like KFC chicken, okay? Here, so the power is, how do you learn? How do you learn? Most people learn by coming to a place with what they think they know. So before you say something, they already judge it from where they are coming from. And they want to check, do I agree with you or I don't agree with you? That is where a lot of people learn. And it's time to unlearn how you've been learning. It's time to unlearn how you've been learning. So it is, how do you learn? Now you have to unlearn how you've been learning and now relearn how to learn. It sounds complicated, but we will have fun in the institute. That's what I promise you. Let's get started now. Let's go. The world is changing right in front of you. Did you hear what I said? Every leader needs to wake up to that. The world is changing right in front of you. The question is, can you see tomorrow's problem and solve it today? Can you see tomorrow's problem and solve it today? Every problem a country has, every problem business has, is a problem that two things happen. Either nobody saw the problem coming, or somebody saw the problem and did nothing about it. Can you see tomorrow's problem and solve it today? Because the world is changing in the fastest way like you've never known before. And the world is actually not waiting for you. So whether you want to change or not, the world is moving. The bad news is that you may catch up a little later. The power is, what am I doing with the world changing in front of me? That is leadership. Leadership is no longer about, yes, it's good to define it, but a lot of things have moved from all the old, obsolete definition of what people think about leadership and so on and so forth. We are living in a world that is moving like this. The fast pace of the world is shocking. So I will say to you that it is not business as usual. So the question today is not, will your industry be disrupted in this uncertain time? The question is, when will it happen? Are you following me? Are you following me? The question is when. It's not whether it will happen. Every industry will experience something coming. It is a matter of when. It takes leadership to prepare the people for what is about to happen. And the good news is you are in an institution that will teach you not just about you, but about how to help other people around you. You know, the good game here is that
you will be way ahead of other people. So when they are waking up, you already got to where you're going. That's going to be one of your greatest advantages. It is not business as usual. Everything has to change. Everything has changed. Let's go to the next one. Are you going to press it for me again? Look at what it says. Can you read that for me? Let's read it together. What does it say? Okay, if you're going to be a great leader, you must come alive also. Can we read it better now? I want you to tell somebody close to you, you are disappointing me the way you are reading. Can you tell somebody that you disappointed me the way you are reading? Okay, let's try it again one more time. Are you seeing that? If you fail to prepare, you will be disrupted. I'm going to show you a lot of things that will actually help you to begin to see it different. If you fail to prepare, you have also planned to be embarrassed. It will happen, and it's not going to question you whether you like it or not. The world is moving in a way that we've never known before. One of the things I did in Harvard, I went to Harvard and I studied just to understand how to work with leaders, coaching leaders, using and understanding the brain. And we discovered that the world is moving in a way that when I read some books on leadership, I said, this is a good literature, but will not fit what is about to happen. Do you understand what I'm saying? Some of you, by the time you're done with your degree, when you see some leadership books, you will look at it and put it away because it doesn't fit what is about to happen. Some of those books are talking about what they've known. The world has changed. I want to ask you a question. Look at that question I'm asking you now. How many of you have cryptocurrency? I'm not asking you which one you have. How many have cryptocurrency? Say I. Raise your right hand. Only one person. Do you have crypto? I'm not asking you which one you have. Do you have cryptocurrency? Let me tell you something. You don't need to believe it. It is the money of the future. That's why I say it is to change your narrative and how you think. It is the money of the future. A lot of countries are beginning to adopt it. It doesn't matter which one it is. You know, the worst thing is not to be part of a new thing, only to wish you did it. My next question is, how many schools are preparing young people for failure in the future? 98% of our schools are preparing kids to fail in the future because most of the subjects being taught in school may not be relevant in 20 years' time. So you are preparing them for unemployment. All over the world, it's not one place. Somebody was showing me an artwork artificial intelligence did, sketching a human being, did it in seconds, and the job was done. Now, if artificial intelligence can draw a sketch in seconds and produce a better picture, why should I pay Pablo Picasso to paint a picture for me? The medical science is already in for it. Every system will be affected. Leadership is for you
not to let your generation miss their time. Honestly, Eric, for me, beyond we are studying leadership and communication, it is a moral responsibility to teach people in the class that you have a responsibility not to let this generation be left behind. Are you with me? Come on, talk to me. Are you with me today? Yes. Okay, you are good quiet, but I like you anyway. So what is my instruction to you now? Go and disrupt yourself. Go disrupt yourself. You've got to change the narrative. Remember what I said, it begins with know yourself. Where are you? In digital currency, where are you? How many of you can actually say that while you're sitting down here, money is going into your bank account? How many of you? Not your salary. How many of you? Only one person still. And you know why? Because he is using the money of the future. I'm sitting here, somebody is probably buying my book online. Somebody's probably buying my perfume online. Somebody's probably buying my clothes online. Somebody's probably buying my body cream online. I'm here. Somebody is buying my training on public speaking online. I am here. That is the future. That is the technology. You can create wealth in this country without getting a visa to any nation. The society we have come into and the world we have come into has removed the border, has removed everything, has removed the custom, has removed all of them, and is saying to you, you can be as wealthy as you want to be. It begins with know yourself, lead yourself, grow yourself, challenge yourself, manifest yourself. Now we are talking. Where are we? We are in the fourth industrial revolution. Hello? You hear where are we? Where are we? I know you are Suriname, but where are we? This is where the world is now. Let me explain the first, the second, and the third. Let's look at the first, the second, and the third. The first revolution was mechanism. The water, steam. You can see the 19 watt to 17 watt to 17 watt. The second one is mass production, where you have one type of a car for 27 years. There's no different. Just keep producing and producing and producing. Then we'll move to the third industrial revolution, which is the computer age, and still on today. But today we've moved into the last one. It is the fourth industrial revolution. Now we are dealing with cyber, physical, and so on, artificial intelligence. We are dealing with robotics, and so on and so forth. This is the world where we are in today. But this is the good news. It's not a threat, it is an opportunity. Do you get that? It's not a threat, it's what? An opportunity. So, the technology of the fourth industrial revolution covers what? Let's look at it. Let's look at what it covers. Press them. The first one is what? When she pressed, no, go back, my darling. Go back. I want this class to come alive. Okay, what does it say? The first one is what? Go for the next one. I know you don't know it, but just say it loud. What is the second one? The next one is what? The next one is what? The next one is what? And the next one is?
This is the technology of the fourth industrial revolution. Somebody will be asking me, but what has this got to do with leadership? It's got to do with every single thing. Because if you don't know what is running the world, you will lose even your credibility as a leader. This is the hidden truth that is not on the street. How many books have you read that is teaching you this? Let's go. You have to be fast because people are taking pictures and I don't want them to take pictures. What does the statement say? If what? If the leaders, come on, let's do it together. If the leaders do not prepare, what we fear the most will come to pass. Let's look at what we fear most. What would that be? Let's go. Displace what force? Next one, unplanned response to changing landscape. Next one, massive retrenchment. Next one, procurement of skills internationally. You know why? Because in your environment, there is nobody with the set skill for the new world. Just watch. If anybody is taking pictures, you move. Okay? Okay, there are things I don't want you to ignore. Let's go for that. That's where we begin to get deeper now. Are you with me? Any question? You want to ask me any question? If I don't have an answer, I will ask you to register and come to the class and I will answer you. Number one, you see that revolution in the consumer behavior has been activated by Facebook, by Amazon and the rest. It has changed the narrative for consumers. A leader in business that doesn't know this will fail. Number two, HR has to now be visited again. Because what HR is always thinking about is, no, you know, I like the way she presented. No, she's going to fit in. This is not the time for fitting in. Hello, sir. It's not the time to fit in. This is the time, bring people that can solve the problem that is about to happen. It's not about, oh, he's a nice guy, he dresses smart. Oh, did you see the way she said it? She's part of us. No. You got to bring those that understand digitalization. You gotta get people that understand blockchain technology. You gotta get people that understand algorithm that is changing everything about the world, even while you're sitting down here. You will understand who knows data analysis, and that's what we call data analytics. Can I ask you a question? How many data points do you think is attached to you right now? Anybody know? Do you know what it is? What's the data point? That's what I'm saying. Okay. Do you notice the things that you go online and you click? The things that they said to you for you to have this, agree. You agree. Did you know what you were agreeing to? I don't agree. There are a lot of, listen, there are a lot of apps. If you don't agree, they will not release it to you. Yeah. If you get, what do you call that? If you get Apple product, Apple will always ask you to agree if you want to use their product. It's impossible to live in the world online without agreeing because terms and conditions apply. There's no way I'm going to release something to you if you do not agree with me. That's the logic of life. Because when you understand cyber law or cyber security, you begin to know that if I did not agree with you, it means you can take me to court. So I need to protect me. That's the logic there. Now, you may be surprised that there are about 5,000 data points attached to you. They know how you make your decision. They know what you like. Do you wonder why when you open Facebook, the kind of things you like are advertised in front of you? Is it magic? No. It's data point analytics. Are you waking up to it now?
course, if you heard about it, the last American election and all that happened and all that, data analytics. It is what are you going to do next? It's been developed to the point that the system knows where your eye glue when you are looking at and whatever it is online. They know where your eyes have gone. They pick it. And remember, you log in. Every time you log in, you announce I'm here. They watch what you click. Huh? If you see my laptop, if I talk my laptop to you, you will see there's something here on top. This is where my camera is supposed to be, but I blocked it. You know why? Even though you are in your house, somebody's watching you. You blocked your own. You see that? Even though you are in your house, somebody's watching you. This is why leadership needs to know what is going on. How do you teach people when you are not aware? So if what I'm doing is strategy, goal, and you will be washed away like an ocean. Let's look at the VUCA word. What is VUCA word? This is the world we are living in now. Volatility. This is the rate of change that is moving like never before. We live in uncertainty. We are unclear about whatever is going on right now around us. We don't really know what is going to happen next. Complexity, multiple key decision factors operating and bringing things around us, things we didn't even plan for. Suddenly they are showing up. And ambiguity, lack of clarity about meaning of what is going on. It is called the VUCA world. It is the world we are living in today. Complexity, uncertainty, ambiguity, complexity, so much confusion that we don't even know what's going to happen next. Do you remember there was a time when you wanted to travel? You went to a travel agent and then they tore the ticket and they gave to you. That's your ticket. Do you even go to any office now to buy ticket? Where do you buy your ticket? So a lot of shops will close. That's the future truth. A lot of business will close. Now let me get to my thinking corner. Let's go to my thinking corner. My question is, what did Amazon do for young publishers? You know, there was a time that you have to have money to publish. And if you can't afford it, you need a publisher to publish for you, and so on. And yeah. So what has happened? Amazon brought a level ground for everybody. So you don't really need to have all that money. You just need to get it on PDF form, put it right, put it according to their standard, and you are online and you are selling. You are online and you are selling. So Amazon has leveled the ground. The leaders, sir, the leaders of Nokia, we are told that Apple was coming into telephone. They laughed and they said, what will a computer company do in the telephone industry? When was the last time you used Nokia? Hello? When was the last time you used Nokia? What do you think that is all about? What it's all about is when leaders do not prepare, when leaders ignore the signs, when leaders do not notice events taking place around them, this is what happens. So the question is, what is the oil, more like the crude oil or the gold of tomorrow's market? Anybody know?
What is the gold or the oil of tomorrow's market? Anybody knows? You'll be surprised what it is. It's something you use every day. It is called data. Data is the oil and the gold of tomorrow. So what is the next question I ask? How do you harvest data? And you ever heard that before? How to harvest data? Now I didn't say go to the farm. How do you have it? Look at 3 people and ask them, please, do you know how to harvest data? Ask somebody, do you know how to harvest data? Ask them, do you know how to harvest data? Anybody knows? Do you know that one of the Kardashians, one of their little girls, has become the youngest millionaire in the world?